Een mooie sturen trouwens. Ja, dankjewel. Alles zit erop. Die radar heb ik ook nog gehad. Hier heb je mijn navigatieverlichting. Ja. Hier de caterpillar. Ja. En daar nog één. En daar hebben we er nog eentje. En welke is nou kapot? Die of die? Stuurbord. Deze is kapot. 1, 2 touwtjes hangen, dan gaan we het motorblok gaan we hierheen halen. Dan doe ik hier ook een poellift van minimaal 3 ton. Want Ja. dan ga ik hem overpakken met de kraan. Ja. Hijsen we hem omhoog. Maar hier, hoeveel kuub zijn die? 450? Ja, 500 geloof ik. Ja, 450, 500 kuub. Ik denk dat die wel 25 meter is, die kraan. 22 meter. 22. Ja. Dan zie je daar de touwen aan de wal, zie je het? Dat is wel een beetje ver weg, ja. Hou je weg aan de boom vast? Ja. Ja, sorry. Had je geen haringen bij je? Nee. Dit ziet er wel allemaal mooi schoon uit. Hier de brandkast hè, met de slangen erin. de slang. Op maar, De rukbunker. Nou, dan gaan we via de stuurhut, want ik kan daar naar beneden. Oh ja. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then Goedemorgen. take Welkom bij een nieuwe vlog. Ik ben uitgenodigd door mijn maatje Martin, een hele goede vriend van mij, om te komen filmen op de Petroni, MTS Petroni. En de motor schijnt kapot te zijn, dus we gaan eens even aan boord bij Martin kijken. Goedemorgen, ja lekker koffie. Nou, even kijken hoe we aan boord kunnen komen. Er staat hier een trap. Nou, ik ben aan dek. De Petroni. Nou, ik ben benieuwd. Goedemorgen Martin. Hey, goedemorgen. Hoe is het? Ja, goed. Ja? Met mij wel, met een van de motoren dus niet echt. Oh, wat is er aan de hand? Ja, hoe noemen we dat? Harikiri, overleden. Oh. Naar de eeuwige reisvelden. Oké. Zo ongeveer. En waar zijn we nu eigenlijk? Hendrik de Ambacht? Hoe heet dat Nee, hier? we zijn in Zwijndrecht bij scheepswerf Nice. Dat is eigendom van het ambacht. Oké. Het is een heel klein werfje. Oké. Het ambacht van daar. Ja, uit Hendrik, Ino ambacht. Oké. En ze zijn volop bezig beneden. Nou, dan gaan we dadelijk even Dan kijken. gaan we daar nog even kijken. Dus de Maar bedoeling is... je had het vanmorgen over de gasdokter was aan boord. Ja, gasdokter uiteraard. Dus het moet natuurlijk allemaal veilig zijn. Maar mensen die hebben geen verstand van dit. Nou, een gasdokter is iemand die komt met apparatuur aan boord. En die meet eigenlijk alle besloten ruimte. Ja. Of daar voldoende zuurstof is. Maar ook of het niet giftig is. En dat drukken ze uit in ppm's. Oké. Nou, dus dat betekent dat de ladingzonnen, die zijn wel genoeg ppm's. Omdat de tanks natuurlijk, daar zit nog een beetje product in. Een restproduct. Ja. Dus dat is niet veilig voor mensen. Ook niet veilig voor vuur. Maar het achterschip, machinekamer, kofferdammen, dat soort dingen allemaal, die zijn wel gemeten. Ja. En daar heb ik een certificaat van. Tegenwoordig is dat, ik kan het laten zien, maar het is allemaal digitaal. Oh ja, laat maar zien, dat is wel leuk. Ja, nou ja, dan is Kan het... dat? Ja, dat kan. Ja, vroeger kreeg je zo'n papiertje, die moet je, Ja, die hoef moest ik je, niet meer. die moet je niet meer achter uit. het, achter het raam hangen. Ja, dat klopt. Dat iedereen kan zien. Maar tegenwoordig met in het digitale tijdperk. Kijk, ik heb hier al het postvak in. Dit is een Michiel Verhoeven. Kan je voor mij even printen, want dat is makkelijker. Ja. Moment hoor. Ik heb geen haast, hè? Oh ja, dat is waar. Jij hebt nooit geen haast. Dus even kijken hoor. Ik kijk tegen de zon in. Ja. Dus ik moet eventjes bestand. Gaan we die even... Want ja, hier heb ik hem. Afdrukken. Dat is één certificaat. Ik heb er 2. En die gaan we ook weer afdrukken. De techniek staat voor niets tegenwoordig. Dus dat betekent dat er inderdaad
veilig Ja. mag en kan gewerkt worden met een mooi woord. Nou, ik heb ze hier alle twee. Ja, daar zijn ze. Er zijn er twee. Ja. Ja. Deze is van de machinekamer. Hier staat gezondheidsverklaring. Ja, zo noemen ze Dat is niet voor jou toch, hoop ik? Hè? Dat is jouw gezondheidsverklaring. Maar ja, nee, dat is een heel ander iets. Dus, dat is een heel ander iets. Maar even, richt het even hierop. Ja. Veiligheid en gezondheidsverklaring. Ja. Ja, wat ik al zei, er wordt gemeten. Ja, naar zuurstof en naar giftigheid. Oké, en dan hier staat Dus al veilig voor mensen, veilig voor vuur. Machinekamer achter schip. schip. Want daar gaan ze natuurlijk werken. Daar zijn ze nu al mee bezig. En dan hier zie je Maar dan... hier zie je iets in het rood. Ja. Dus het is niet veilig voor Nee. mensen, niet veilig voor vuur, gesloten en verzegeld. Ja, en dan ook de kofferdammen niet. Nee. En veilig voor mensen. Je mag er wel in, maar niet veilig voor vuur. Nee. Nou, dat wordt dan afgetekend en het is... Ja. Dus eigenlijk Dit is mag er alleen maar in de machinekamer gewerkt worden. Ja, in ieder geval er mag wel gewerkt worden, maar ze moeten dadelijk, dat zal we straks zien, dat bijvoorbeeld in de schacht van de machinekamer er zitten airco-units. Ja. En die moeten weg. Ja, Dat anders moet kan waarschijnlijk die, weggeslepen worden. anders kan die motor er niet uit. Anders kan de motor niet uit. Maar dan heb je wel een soort brandwacht, toch? Ja, we hebben natuurlijk gewoon een brandblusser erbij en dat soort dingen. Oké. Dat is allemaal standaard beneden, die hebben we al. Dus. Ja, maar hoe is het met jouw gezondheid? Ja, wel oké. Ja, jullie kennen mijn relatie met Martin misschien niet, hè? Maar Martin en ik die zijn al 30 jaar vrienden. Minstens. Ja, soms niet, soms wel. Ja, we hebben een... ja. Maar Martin heeft vroeger ook op de Gibraltar gewerkt, hè? Ja, voor Erik. En wat moet ik zeggen? We kennen elkaar eigenlijk van heel vroeger. Erik zat op de energie. Ja, energie allemaal eigenlijk. Energie allemaal. En het was zo, hij werkte voor Van der Linden en ik werkte voor Zeetrans. Ja. En dat is later samengegaan in Argos. Ja. Maar voor die tijd konden we elkaar al. Dus we zijn eigenlijk oude rotten met z'n tweeën. Ja. Ja, met een nadruk op rot. En 2 jaar geleden hebben we je nog een beetje gered, hè? Ja, heb ik een beetje... Lag ik heel slecht. Martin lag in coma in Antwerpen. Ja, klopt. 3 weken. En daarna hebben we je opgehaald, want kon je niet meer lopen, hè? Ik kon helemaal niks meer. Nee. Nee. En hebben we je verzorgd. Ook dat nog. Ik heb op de, jullie wel bekend, de Enjoy Life. Heb ik ook nog een paar, wat is het, 6 weken geloof ik of zo mogen verblijven. Ja. Totdat ik een eigen woningje, Erik heeft toen een woningje voor me gevonden. Ja. En dat was weer op een binnenvaartschip van het Binnenvaartmuseum. En daarna natuurlijk het pand, laat ik zo zeggen, het pand aanschafte. Ja. En in de verbouwing is besloten dat het zogenaamde personeelsruimtetje binnen het gebouw, ja, het heel verhaal. Maar goed, dat hebben ze dan netjes opgeknapt en daar woon ik nu in en dat is mijn appartement. Dat is al 2 jaar, denk ik. Dat is, dit is een jaar. Oh, ja. Een jaar nu. Oké, dus... Ja. Ja. Dus... Maar je kan weer lekker lopen. Ja hoor. Links, rechts, onder, naar boven, naar achter. Dat is weer geen probleem. Maar nu is het tijd voor... Koffie. Nou, we gaan even beneden kijken. Hè? Ja, eens kijken of die motor al van zijn plaats af is. Denk het niet. Hey Martin, mooie sturen trouwens. Ja, dankjewel. Alles zit erop. Die radar heb ik ook nog gehad. Radio Holland. Nee, die radio, hè? Radio Holland. Ja, dat is Radio, dat Radio Zeeland, hè, allemaal. Hè? Radio Holland, Martin. Oh, sorry. Ja, sorry. Maar die... Voor de rest, de apparatuur is hoofdzakelijk Radio Zeeland. Ja. Ja. Ja, het is eigenlijk standaard. Voor de leek is het natuurlijk heel imposant, maar Ja. voor ons schippertjes is het eigenlijk gewoon standaard. 2 manifoons zie ik. 3. Oh, 3 zelfs? Ja. Oh, hier nog 1? Ja. Oh. Nou, hier ook een boordcomputer. Ja, een 2-draadsysteem noemen we dat. Alles is, het is wel tiptoets, maar dat werkt niet helemaal. Maar Nee. als ik bijvoorbeeld kijk hier, dit is dan het achterschip met de pompjes. Je kan hier met dek, hier heb je mijn navigatieverlichting, Ja. de dekverlichting. Staat dan in, nog aan, kan aanblijven. Ja, van alles en nog wat. Dat je... Mijn zonnewering, die kan ik dus inderdaad Oh. omhoog zetten en naar beneden doen. Oh, ja. Ja, noem het allemaal maar op. Hè. En niet onbelangrijk, de
ladingpompen die kunnen we uitstuurend bedienen. Oh, je hebt boordeman of zo? Ja. Oké. Nou, dadelijk even Nee, een rondje. we maken even een rondje over het dek. Ja, boordemannen of camperspompen? Camperspomp. Nee, Campers, dat twee. campers. Nou, hier de Caterpillar. Ja, En daar nog één. en daar hebben we er nog eentje. En welke is nou kapot? Die of die? Stuurbord. Deze is kapot. Ja, Oké. die is helemaal afgekoppeld. Nou, leuk joh. Ja. Nou, gaan we even beneden kijken. En dadelijk even een rondje lopen over het dek. Want je Ja. had toestemming hè, van de eigenaar? Ja, de eigenaar vindt het geen probleem dat Erik hier een vlog over maakt. Oké. Dus- Maar het is wel interessant, dus, zeker als de motor kapot is. Ja, het is raar, maar mensen vinden dat gewoon leuk hoe de techniek in elkaar zit. Ja, maar ja, aan techniek, ook als je dat vergelijkt met een motor in de auto, alleen deze is groter. Ja. In de auto is 100 pk, dit is 1500 pk, dat is het enige verschil. Nou, hier zijn ze al banden aan het... Ja, die staat allemaal al klaar. want deze moet eraf, hè? Ja, dat noemen wij de kap, Ja. machinekamerkap, Ja, die gaat eraf. En dan krijg je de schacht en dan kan die eruit. Dan ja, maar hij moet wel dusdanig uitgebouwd worden, die motor, dat hij er doorheen past. Ja, logisch. Hij is uitgebouwd, is die 1,50 meter. Ja. Dus nou, dat gaat er wel doorheen. Nou, dan gaan we Ik even ben kijken. 1,60, dus ze kunnen Oh, 1,62. Waar gaan we naar beneden? We gaan hier naar beneden. Je loopt altijd in je korte broek, hè? Ja, altijd. Winters, altijd. Ja, Dat doe ik al een leven lang. De jongens van mij die lopen ook altijd in de korte Ja. broek. Ja. Dat doe ik al een leven lang. Kijk uit het trappetje. Maar dit is jouw vaste schip, hè? Ja, dit is mijn vaste schip. Ja. Even naar beneden. Ja, nou, dan gaan we hierheen. Ziet er wel netjes uit, ook het schip, Martin. Ja, dankjewel. Nou, wat, Nou, dan gaan we naar beneden. oh, dit is de activatie voor de brand. En hier hebben we de... Oh, netjes trouwens. Dit is Ja, de noodstop. de gasolie. Zet je de gasolie dicht, hè? Ja. Een paar keer pompen en dan Ja, noodafsluiters. ziet het mooi uit trouwens. Ja. Ja. Oké. En dan? Nou, even een stukje veiligheid. Ja. Heel belangrijk, geldt voor iedereen. Steile trap naar beneden. Ja. Laat hem maar even zien. Oh, hier. Ja? Ja. Altijd achteruit. Ah, oké. Nou, Ja? achteruit eraf vallen. Juist. Ja. Nee, achteruit naar beneden. Oh, oké. Nou, dan doe ik dat ook. Het schip is gebouwd bij VK. Die zal wel uit China komen. Een Chinees casco, denk ik. Ja. Oké. Oh, dat is een beetje... Van de weiding, maar Ja, we gaan een paar klassen laten. Dat is niet best. En hier? Oh, hier is hij goed. Nee, is niet goed, ja. Oh, maar hij is helemaal... Zo dan. Helemaal verbrand ook. Ja, is helemaal verbrand, ja. Ja. Dat is alleen deze. Ja, alleen die, ja. Dus die wordt vervangen. Ja, die wordt vervangen, ja. Oké. En gerepareerd. Die twee takken staan, dan gaan we het motorblok gaan we hierheen halen. Dan doe ik hier ook een poellift van minimaal 3 ton. Want Ja. dan ga ik ga hem overpakken met de kraan. Ja. Hijsen we hem omhoog, doen we de poellift langzaam loslaten. Dat het blok als het ware dit gaat doen. Totdat we hem hier hebben. Ja. En als hij net boven de generator, dan kan ik met poellift weghalen. En dan kunnen we rechtstandig in één keer eruit. En dan zo naar boven. En dan in één keer eruit. En dan vandaag gaat dat allemaal open. Vandaag gaat het allemaal, wat ik denk is dat we eerst al de airconditionings weghalen. Ja. Dan zo snel mogelijk weer het luik terug in verband met het slechte weer. Morgenochtend het luik eraf, bordes eruit, trap eruit en dan de motor eruit. En dan zo Oké. snel mogelijk alles weer terug. En dan gaan we even een rondje lopen. Ja, we gaan even een rondje draaien. Even kijken, want ik denk alle tankers zijn wel een beetje hetzelfde, hè? Ja, ook allemaal hetzelfde inhoud. Ja. Hier heb je dan de dieptemeters, hè, voor en achter. Dan kan je de diepte van het schip zien. 1,56, 1,67. Nee, alleen het achterschip geeft hij aan. Nee hoor. Oh ja. Oh, dit is het achterschip. Ja. 1,56. Ja. Oké. En dan kan ik binnen in de stuur het ook zien. Ja, dat kun je Alles overal staat, zien. hè. alles staat met elkaar En verbonden. dan met elkaar tankafsluiters. Yes. En bij jou, je hebt 12 tanks zie ik. Ja.
Dat zijn centertanks? Centertanks, yes. Allemaal. Allemaal. Klopt. Een centertank wil zeggen dat de tanks van zij naar zij lopen. Hè? Dus als jij een beetje scherp door de bocht gaat, Martin, dan gaat hij scheef, ja. Dan gaat hij scheef, hè? Ja. Klopt. Dat klopt. Nou, hier pompen, bordenmannetjes. Ja, bordenmannen. Hoeveel heb je er? 2. 2 stuks. Ja. 2 keer Dat is 500. weer anders, hè? 2 keer, Wij hebben dan diep wel en dit zijn bordenmannen. Deze rammelen wel, hè? Want je hebt cavitatie. Je hebt cavitatie, dat ja, klopt. En ja. Nou ja, hier zie je dan zeg maar, kan je het niveau aflezen, hè, van de tanks. Die staan 0. En wat voor product zit erin, Martin? Stookolie. Maar we mogen film aan dek, hè, want aan dek is wel veilig, hè? Ja. Niet dat ze dadelijk zeggen, ja, maar je mag niet filmen. Ja, wel. Nee, alleen... Want we hebben een gasvrij certificaat, hè? Ja, de gasvrij is er. Voor, Ja, maar voor mij aan dek is het wel veilig is voor het oké, mensen. ja. En hier is strippomp. Ja, en die is nog niet dicht. Deze, die hadden die ook even dicht moeten doen. Dus dan even gelijk laten zien hoe je zoiets... Wat is dit? Wat is dit de Dit is ladingtank? sloptank. Oh, een sloptank. Die is ook gemeten. Oké. Die is ook, maar die is ook tevens niet veilig voor... Nee. Maar Die moet wel dicht. zo. Die is dicht. Ja, wacht even. Hij zit niet goed in zijn positie. Een stukje draaien. Dan. Ja. Ik weet nog wel, Martin. Vroeger kreeg je per knevel 75 gulden. kreeg je 75 gulden per knevel, Boete. hè? Ja, hè? Boete. Hoeveel keer heb je het gehad? 0 keer. Oh. Nee, En dit is, hij zit nog niet goed. Moment. dit is voor de lucht, hè? Ja, de overdruk en onderdruk, hè? Ja. Als de tank te veel druk in de tank komt, Ja, gaat deze omhoog, laat hij hem af. Want in principe kan je hem ook handwater omhoog trekken, hè? Ja. Kijk. En als hij inderdaad de druk te laag is in de tank, Ja, dan een gaat hij, vacuüm, dan zuigt hij hem hier ja. aan. Gaat die klep open. Ben je nog aan het werk ook? Ja, Word nog aan het werk gezet ja. ook? Werken voor je laken. Nou, die zit erop. Hopla. Kijk. En wij zetten ze altijd zo, hè? Ja, dan blijf je die Nog steeds, hè? Anders bleven je met je jas afvragen. Veiligheid voor alles. Ja, veiligheid voor alles. Nou, hier een anti-slipbaan, hè? Voor het lopen. Ja, Hier manifold. Hier sluit je aan, hè, bij de terminal. Ja. Dan kan je ook de druk zien, hè? Ja. En wat is nou, dit is de bedieningskast van de pompen. het? Oh, je kan de pomp aan dek starten. Ja, Oh ja. Ja, ladingpomp, in principe de toeren, ampère, elektrisch, hè? ja, diesel-elektrische Starten. noemen ze dat. Dit is de ballenspomp. Ja, Nou, mooi. generator die je ook kan starten. Ja. Eerst een generatortje starten, daarna de pomp. Ja, leuk man. Nou ja, tank 1 tot 12 is allemaal hetzelfde. Hier weer een manifold. Hier staat een luchtblazer, hè? Kan je ventileren. Ventileren als moet. Kan je tanks ventileren. Ja. Hier slang erop. En dan denk je Klopt. dat je het via de leiding doet. Juist, die gaat erop. Hier zo via de leiding Ja. kan je ventileren. Hier nog een borneman. Nou, het is een beetje zonnig weer. Kijk een beetje tegen de zon in. Maar hier, hoeveel kuub zijn die? 450? Ja, 500 geloof ik. Ja, 450, 500 kub Huh? per uur. Niet dat ik er verstand van heb, hè? Nee, ik ook niet. Nou, hier een samplestation. Ja, Kan je monsters nemen. ja, Altijd wel even doorspoelen, hè? ja. Ja. Ja, wijs voor zich, hè. Het is geen, Ja. geen rocket science. Monsters nemen. tijdens lossen. Ja. Nou ja, kijk, als een boot verkeerde olie heeft gekregen, dan gaan ze die monsters opvragen. En kijken of het misschien aan de olie ligt, hè. Ja. We zijn bijna voorop. Maar we lopen hier op een bunkerschip, hè. Ja, we lopen op een We hebben bunkerschip. vroeger ook altijd gebunkerd. En deze arm, die gaat omhoog, hè, naar het zeeschip. Ja, En dan wordt hij daarboven aangesloten. met die slang. En dan los.
Vroeger had je een trap erop, hè? Dat mag niet meer, hè? Nee, dat is allemaal verboden. Dus tegenwoordig uit de boze, maar vroeger gingen we ook met een trap helemaal naar boven. En deze kan draaien. Ja. Die kan je ook naar voren zetten, hè? Dan doe je hem zo naar voren. En dan Ja. kan je op het schip vooruit aansluiten. Ik denk dat die wel 25 meter is, die kraan. 22 meter. 22. Ja. Ja. En je mag 750 kilo tillen. Ja. Nou. Hier zijn ze wonen. Hier de lieren. Ja. Ja, we liggen ook voor anker voor. Oh, Dus, je hebt anker eronder. ik heb een ankertje laten zetten. Ja, ik vertrouw het niet helemaal. Kijk, Nee. Als je aan die kant filmt, Ja. Erik, Hier bij Dan die zie- palen. dan Oh, zie je ja. hier daar de touwen aan de wal. Ja. Zie je het? Dat is wel een beetje ver weg, ja. Ja, dat is een soort boomstronkje, dus Ja. ik vertrouw het niet helemaal. Oh, je weg aan de boom vast. Ja, sorry. Oh, die had je geen haringen bij je? Nee, deze keer niet. Nee joh. Oh, nee, ja, er staat wel een soort boom, ja. Nou ja, het is niet anders. Ja, het is niet anders. Even kijken. Nou, deze nog boven. Deze is inderdaad beneden. Ja, hier beneden zie je de ketting. Ja, die, Zie je de ketting nog? Ja. Nee, dat werd goed vast, Martin. Alles. Ja, veiligheid voor alles, hè? Ja. Ze komen hier af en toe met schepen voorbij varen, dan gaan we tekeer. En beneden heb je ook een machinekamer hier? Ja, zeker, het voormachienkamer. Alleen de generator Die draait. draait. Mag ik even een rondje lopen? Hier mag een rondje lopen, zeker. Ja, misschien valt het mee, hè? Het is de verwarmingsketel. Ja, dat zijn allemaal een beetje dezelfde kasten. Hè, trap 1 en trap 2 en ja, wel een beetje overal hetzelfde, hè? Hier is dan brandblus, hè? Ja, de centrale brandblus. Hier kasten. Dat is dan een circulatiepomp. En dan hier de bedieningskasten van Electra. Hier staat de generator. Achteruit eraf. En hier de dekwaspomp en de bluspompen. Dit klopschroef, hè? Je hebt 2 boelschroeven. Hé, maar waarom heb je 2 motoren dan? Pompmotoren. Om te pompen. Oké, nou, bij ons hebben die 1 motor voor alles. Ik heb 2 motoren, maar die kan ik omwisselen als het moet. Oké. Dus ik kan één voor pompen gebruiken, ander voor kopschroef of andersom. Oké. Niks. Ziet er wel allemaal mooi schoon uit. Ja. En wat is dat? Wat is dat? Luchtfilter, sorry. Oh, dat is zo'n compressor. Ja. Want hier heb je het drukvat. Ja. En wat staat er? Oh, de compressor staat daar. Ja. En die haalt het water eruit. Onder andere, ja. Nou, dat ziet er mooi schoon uit hoor. Ja. Nou, de compressor. Nevels. Ja, er zit ook een slot op hè, voor de deals. Zodat je niet overboord kan pompen. Daar aan de sleutel. Ja, daar aan de sleutel voor dat slotje hier. En hier kan je... Ja. Ik denk ballast tanks of zo. Ja. Alle nummers erop. Ja, mooi. Nou, boven. Nou, we zijn weer in de rust aan dek. Ja. Wat mij opvalt, Martin, is je hebt geen warmtewisselaar, hè?
Hoe bedoel je? Een warmtewisselaar voor het ketel, zeg maar. Secundair, primair. Je hebt alleen, Nee, je hebt alleen secundair heb je. klopt. Of primair, een van de Ja. twee. Nou, wat je hier filmt is de Mas Flowmeter. Dit is een wat? Mas Flowmeter. Oh, dat is nieuw. Ja, ken ik nou niet. ja, dat is... Voor mij is dat nieuw. dat klopt. Die moet nog ingepakt worden. Ja, ja, want ik zie wel Tracing. tracing inderdaad. Ja, Maar wat doet dat ding dan? nou ja, dit is een... net zoals aan een benzinepomp. Die laat zien hoeveel liter je pompt. Oh, Zo moet je dat ongeveer zien. oké. En dat is een... ik weet niet precies hoe het systeem werkt, maar het schijnt met trillingen te werken. Oh, En die meet dan de viscositeit en het soortelijk gewicht van de olie. oké. En En dan de alles, temperatuur en dan berekent hij zelf hoeveel liter er doorheen gaat. dus alles wat naar boven gaat, zeg maar, wordt al gemeten. Dat Dus loopt als via... je 100 ton gaat lossen, dan heb je ook 100 ton gekregen. Juist. Ja, zo zit het in elkaar. Oké. Dus massflow is massa flowmeter. Is zo dat noemen ze tegenwoordig verplicht dan in de dat is bunkering? per 1 januari 2026 verplicht voor dit soort schepen. Oh, het is- Dan moet hij draaien. Het is maar goed dat ik daar uit de bunkers ben gestapt, want ik denk toch gauw dat zo'n ding een paar ton kost. Ik heb me laten zeggen dat het 2 ton kost, alles bij elkaar. ja, precies. Hangen we er niet aan op. En dat is gewoon verplicht. Ja, dat is verplicht, zeker. Oké. Bijna elk schip van bunkerschip die dit bedrijf heeft, Ja. die heeft zo'n massflowmeter. Ah, oké. Nou, interessant. Dan leer ik ook nog wat vandaag, ja, Martin. ja. Zo, hier een leuk vendertje voor je jacht. Nou, hier... Hè? oh, jij hebt ook vendors? Ja, zeker. Oké. Zolang zij in zeeboot gaat, gaan ze Ja. overboord. Ja. Zijn ja. Ja, die hebben wij ook aan boord trouwens. Voor Antwerpen, als ze tegen de kade leggen. Ja, dan lig je lekker rustig, hè. Nou ja, Niet te bonken. hier de brandkast hè, met de slangen Ja, erin. de slang. En de sleutel voor... Even. als het goed is zit er ook een sleutel in, hè? Voor de slangen zelf. Hier heb je ze. Ja. Brandblusser. Alles. Brandblussen. Spruitstuk. Ja. Slang. Oké. En dit is dan zeg maar voor de spiraal, hè? Ja. Ja. Daarom is het ook... Ja, dat is daar dat- kan je niet tegenop Nee, schilderen. wij doen het tegenwoordig in de teer zetten. De teer mag niet meer, maar in België kan je het nog steeds halen. Dat is het enige wat werkt. Ja. Het is wel knap fris trouwens. Het is niet warm. Nee. Nou, hier nog zo'n Vendertje. fender. En dan hebben we hier de gangway, hè? Ja, gangway, Gangway, trappetjes. trappetjes. Hier nog een grote fender. Venders. Hier een lekbak, hè? Ja. Voor bij de terminal. Ja. Kan je hier eronder zetten. Ja, alles is eigenlijk hetzelfde, hè? En dan hier pomp je dan de ballast mee leeg, hè? Ja, klopt. Hoeveel van die heb je? Eentje of twee? 11. Nee, van één pompje met 11 secties. Ja, maar dit is de ballastpomp, leegpomp, Ja, zeg maar. Die ja. gaat iets van 300 per uur? Ja. Ik zou het dus niet weten, maar ik denk het wel. Nou, weet niks. Ik weet. Ja, fijn. Ik hou ook van jou. Hey Martin, mag ik ook even in jouw rukbunker kijken? Hè? Mijn rukbunker. Dat doen wij gewoon een woning, hè? Die heeft hier zo'n kardasopmerking zit. Ja, hij komt er niet over op camera, maar ik weet wel beter. Nou ja, ik heb soms wel eens opmerkingen. Ja, ik weet het. Ja, ik weet er alles van trouwens. Op maar, De rukbunker. Nou, dan gaan we via de stuurhut, want ik kan daar naar beneden. oh ja. Het is wel sexy hoor, die beentjes van jou. Ja, dat weet ik. Daarom doe ik het ook. Ik weet dat jij ook gevoelens en prikkels hebt. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk hebben gevonden. In de volgende vlog gaan we verder met Martin aan boord. Ik ben lekker aan het editen. En wij houden onze filmpjes niet langer dan een minuut of 30, want dan is het niet meer leuk. Dus in de volgende vlog gaan we verder bij filmen bij Martin aan boord. En ik wou jullie bedanken voor het kijken, abonneren en ook abonneren op Patreon en ons steunen waar mogelijk is. En ik wou zeggen dankjewel voor het kijken, abonneren en ja,
tot de volgende vlog. Doei!